Een strijd tussen de directeuren van Amerikaanse fastfoodketens. Nadat de baas van de McDonald's een taste-test opnam van de nieuwe burger, ging de video viral. Zijn reactie op de burger was namelijk alles behalve enthousiast. So, there's so much going on with this. First of all, let's try to get this thing. I don't even know how to attack it. Wat volgde? De directeuren van de Burger King en de Wendy's lieten zien hoe je wel van je eigen burgers geniet. That's a burger. De directeuren zijn niet de enige die reageren. Op social media worden de reacties nagedaan. This is so big, I don't even know where to start. Dit was trouwens niet de eerste keer dat de baas van de McDonald's een taste-test opneemt. Hij doet dit vaker en staat bekend om zijn matige reacties.